Welcome, Waterman. This is the energy for the first week of September. I want to say that the eerste week van September, sorry. De eerste week van September, the week begins van de 30 tot 5, oké? Dus eerst bekijk wij, some sort of a news come in, and it's best wel positive news. Communication moet dadelijk. And some sort of a moeilijkheid met some sort of a problem is over. Sommige van jullie houden aan de verleden. Je moet er gewoon vooruit kijken. Een eind komt voor some sort of a relatie. Dat jullie kunnen een nieuwe start in een relatie. Of een eind komt voor een vriend. Een eind komt voor some sort of a nieuwe relatie dat je had. Sommige van jullie is nou verdriet. En het is een verdrietige week, zeg maar zo. Oké, de centraal van de week is dat sommige van jullie some sort of een moeilijkheid, some sort of een geheim, dat een viskreef of scorpion man samen met zijn vrouw had gehad, is nou boven water gekomen. Dus daar is een viskreef of scorpion man, whether is je man of een kennis, whoever deze viskreef of scorpion man is, have some sort of informatie, geheim, data, informatie met zijn vrouw en have iets gedaan. En nou, voor jullie waterman, jullie zijn blij omdat je bent daar achter gekomen. Sommige van jullie waterman, als je moeder is een boodschatter, je moeder en je stepvader had some sort of een geheimhouding. Het is nou boven water gekomen en een eind komt daarna, oké? Geheim voor jullie waterman, dat had some sort of een geheim. Geheim met some sort of een vriend en kennis. Deze vriend gaat in de gevangenis. Heel veel problemen, maar je komt daarachter, oké? Dus de centraal van de week is dat jullie waterman het problemen is over. Sommige van jullie waterman verlaten een leervrouw. Sommige van jullie waterman dat was in een relatie of have some sort of a relatie met een leervrouw. Je gaat het behind ook, omdat je recognize dat deze vrouw heb je in zeer problemen gebroken. Je recognize, hier moet ik behind deze relatie, omdat het maakt mijn leven kapot. Nou, meest positieve dag is maandag. Some sort of a positive news over your fortune komt best wel. En dat is best wel goed. Dinsdag, een dag waar je hebt heel veel om te doen. Je zit te bidden, je zit te hopen. Je moet heel veel afkrijgen. Dat soort dingen. Heel veel spullen is op je plaat. Je moet best wel heel veel dingen wat je moet gaan doen. Je hebt heel veel op je bord te doen. En sommige van jullie krijgen some soort van gezondheid bericht waar je moet daar even aan kijken vanwege doordat some soort van gezondheid issues, oké? Nou, woensdag is een situatie waar je komt achter dat de weegschaal-persoon heeft het best wel moeilijk. Deze weegschaal-persoon komt terug naar jou onze excuses aangeboden. Deze weegschaal-persoon recognize dat jij hebt niks tegen haar of hij gedaan. En deze weegschaal-persoon wil zo een nieuwe start met jullie watermensen, oké? Omdat deze persoon heeft zoveel moeilijkheid. Sommige van jullie krijgen some sort of informatie over een weegschaal-persoon en een leeuw. En heel veel van jullie komen achter dat een leeuw have some sort of a grote legal issue, okay? And now, it's zo is een weegschaal, kom naar jou naartoe en zeg, hey Batman, sorry voor wat is gebeurd, maar Leo heeft mijn dingen verteld en daarom ben ik zo boos tegen jou geworden. En ja, nou recognize ik dat is niet waar en mijn excuses. Dus ik zie dat jij bent oké, nou fijn, goed. Maar ik zie dat jullie watermensen hebben iets anders, andere issues, andere problemen. Weet je, om te bekijken voor jezelf. Woensdag is een situatie waar geheim van een boodschappenvrouw is nou boven water gekomen.
Mensen nou recognize en have data en informatie, conversation, wat een viskrevel scorpion man samen met een ramely of boodschappen person gepraat, oké? En deze, whatever de informatie is en was, creëer some sort of a mogelijkheid voor jullie waterman mensen. Omdat nou jullie waterman mensen verdriet. Omdat jullie waterman mensen denken over iets wat je hebt gedaan in het verleden. Nou, this is waterman. Dus we kijken de politie, de onderzoeker, de ID en dat soort of mensen dat zat iets te onderzoek. And recognize you have you recognize that you have data aan een Leo gegeven. Dat was niet van de Leo. Heb je het gegeven om some sort of a help? Is this Leo een vriend? Een interest van jou, omdat nou een groot onderzoek is nou plaats geworden en die hebben nou gezien dat jullie waterman in de verleden op data en informatie aan een jonge verliefde gegeven. Oké, en dat was iemand anders data en informatie. En nou je zit te bidden en hoop dat het niet uitkomt. Dus ik zie iemand in een ambtenaar en managers, zakelijke mensen, mensen met mensen data en informatie. Ik zie dat je bent nou in grote problemen. Vanwege doordat een groot onderzoek is nou aan de gang en die komt achter dat jullie waterman mensen, en het hoeft niet jullie per se, ik ken politie, weet je, dit is over ambtenaar en zo, hebben of advocaat, ja, ambtenaar, advocaat, of iemand die heeft access naar mensen data en informatie, hebben een jonge vrouw data en informatie gegeven en nu mensen komen achter hoe deze persoon is bijgekomen, hoe een jonge dame had zoveel data en informatie en die nou komt achter dat iemand dat was geplaatst aan een andere persoon te beschermd, dat is de persoon dat hebben alle de data genomen en gegeven het aan iemand aan de valse benodigdheid. Dus dit is een situatie waar nou mensen gaan even zien dat dat was corruptie. Corruptie in some sort of a groot organisatie, institutie of corruptie bij een manager of corruptie bij iemand in de macht of corruptie bij some sort of a iemand een hoogopgeleide persoon dat heeft data en informatie geaccess en deze opgeleide mensen is nou gepakt aan het eind komt van deze persoon. En de geliefde vanwege doordat deze hoogopgeleide persoon is degene dat hebben data en informatie aan een jonge dame gegeven om soms soort van status te krijgen. En mensen is nou van op de hoogte. Dus wat men mensen voor de rest van jullie zijn safe. Jonge vrouw, je wordt verdriet over some soort van relatie. Verdriet over je vriend. Misschien je vriend is opgepakt en in de bak. Verdriet voor een jonge dame dat wordt opgepakt en in de bak gaan zitten. En heel veel problemen. Dus als je recognize the prison, het is niet voor sommige van jullie self-prison. Als je zit in je hoofd, je bent in gevangen, je bent gevangen in je hoofd, dat komt tot een eind. Maar voor sommige van jullie, je partner, je kind, wordt opgepikt voor some soort of a dader. Dus wees voorzichtig. Daar heb je de droge desert. En dat is dat. Het is de energie van de week met de verdriet. De fox. This is the energy of the fox. Iemand dat sommige van jullie geven werk aan. Had niet de juiste informatie, documentatie en papier. Het komt uit. Mensen nou recognize dat a weeskal en een ram had some fraud, some sort of oneerlijk situatie, omdat verdriet is hier voor jullie waterman mensen, man
dat heeft access naar andere mensen data, had mensen data en informatie gefalsificeerd en gedobbeld en geef het aan iemand anders, oké? Sommige van jullie komen achter dat je vrienden hebben gewoon je kopie wat je ander nemen, een boek, een blog, en probeer om te verdienen daarvan en het komt tot een eind, oké? Heel veel van jullie, dat was connected met een weeskal, of een ram, of een leerpersoon. Die komt achter dat jullie waterman mensen was degene dat geeft deze weeskal persoon heel veel data en informatie. En heel veel informatie is nou boven water gekomen. Nou, als je kijkt, this is dat sommige van jullie nou komen achter een heleboel dingen dat was aan het spelen. Dat is maandag, dinsdag. En het heeft mee te maken met geld. Het heeft mee te maken met je geluk. Het heeft mee te maken met hoe mensen proberen jou even onder de bos te gooien. Maar het heeft mee te maken met jaloezie ook, oké? En de jaloezie heeft mee te maken met een vriend dat probeert jouw informatie, data, je ondernemingsplan om te gebruiken om bij geld te komen. Deze persoon is kapot. En deze persoon kan best wel je geliefde. Zoals als je ziet iemand, hij komt even langs en die zit in je computer en je dingen te kijken als je slaapt. En een heleboel dingen dat deze persoon heeft gedaan. Het komt nou even boven water, oké? Dus ik wens jullie een fijne week. Wees voorzichtig de kennis en de mensen in je leven. Oké, het is week 3 en 1 is weer. Vraag voor hulp van de engel of je ogen gemaakt. Heel veel informatie komt uit. Moeilijkheid voor een viskrevel, scorpionetje man. En een onderzoek, omdat die komt achter heel veel informatie, data over deze persoon en wat deze persoon heeft gedaan. Verdriet voor sommige van jullie dames met je vrienden of je zus of zo. Heel veel verdriet, oké? Wees voorzichtig, namaste.